Het stik De Geest van Spultsje Littens gaat door bouwgroen, binnenfantasie en het Frieske dwarpsleven. En dat past goed op het nieuwe plak achter het dwarpshuis. Daar is het wie iets en zocht het publiek Gruiden en de toer van Lietse Wierm. Het is al hier even wennen, maar op het oude plak koert net meer. We gaan 24 jaar achter het kerk zitten hier van Jeste Wierm. En de kerk is verkocht. Vorig jaar stier te keer. En toen hij dus nog wel tas zijn dat we nog een jaar langer in de tuin mochten van Jeste Wierm. Maar dit stuk, wat de Geest van Spultsje Littens leent zich gewoon om op een, ja, het is een brak stuk land. We zijn echt van, god, ja, die locatie achter het Tieskeren, die is daar gewoon heel, ja, goed voor. Ze willen graag in Jeste Wierm blijven, maar de verhuizing had wel consequenties. De bouw- en decorcommissie had er het meeste mee te krijgen. Dat het wel iepen is en je moet het dus wel afschutten. Wij vorige week stien weer direct van, ja, we staan volle meer in de wien. Want ja, achter het kerk is gewoon ja, meer beheining. Het is wat smoeker. Dus daar moeten we omzien dat we die smoekheid weer waarom krijgen op dit plak. We hebben dit stuk nog wel spelen kent bij de kerkentour. Alleen ja, die locatie is zo smoek en dat had net de uitstraling van een stuk braakloon. En dus ben we hier al een jaar eerder naar te verhuizen. Omdat dit ja, volle meer passen. De wijsheid, gewoon just door de land heen. Het is ook wel praktisch dat het dwarpshuis dichtbij is om te verklaaien.